zingt Roxy Hart een speciaal lied over liefde en trouw. Opgedragen aan haar zo teerbeminde man Amos. Al zit ik goed, al zit ik fout, ik weet toch dat hij echt van me houdt. Zo heerlijk duf, die lieve knuffel van mij. Stel nou dat ik een moord heb begaan, dan roept hij meteen, ik heb het gedaan. Aandoenlijk braaf, maar veel zit er niet bij. Man mag toch zeker wel zijn gezin en zijn huis beschermen? Vanzelfsprekend. Nou, dus ik kom thuis van mijn werkagent, zie ik hem zo door het raam naar binnen klimmen. Terwijl mijn vrouw Roxanne te slapen als een roos. Zo heerlijk dus. Als een roosagent. Vol van mij. Ik bedoel, hij had er kunnen aanranden. Of zoiets. Snap je waar ik naartoe wil? Aanranden? Nee, ik snap het. Ja, of zoiets. Daar moet je maar niet aan denken, hè? Nee, het is wel goed dat ik op tijd van mijn werk thuis kan. Ik bedoel maar. Zo heerlijk duf, die lieve knuffel van mij. Fred Casely? Maar dat is toch helemaal geen inbreker? Mijn vrouw kent hem heel goed, al zijn meubeltjes komen van hem. En ook qua brein is hij klein. Ze heeft tegen me gelogen. Ze zei dat de inbreker was. U bedoelt dat hij al dood was toen u thuis kwam? Ja, er lag een laken over hem heen. Ze kwam in een van de vage verhaal van de inbreker. En dat ik moest zeggen dat ik het gedaan had. Nou, hij heeft me verlinkt. Die hele zaak stinkt.